Van harte welkom bij het voorprogramma, de talkshow van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse muzieksector. Straks aandacht voor producers, want er gebeurt veel meer op de Limburgse zolderkamers en in studio's dan je denkt. Eerst aandacht voor Cross Borderline, want ik heb het over de Limburgse muzieksector. Maar vandaag kijken we ook een klein beetje daarbuiten. Michel Ponsard en Koen de Witte, welkom. We gaan het hebben over Cross Borderline. Michel, laat ik jou even vragen, wat houdt het project precies in? Cross Borderline is een tour doorheen de EU-regio, dus Belgisch Limburg, Nederlands Limburg en dan Noord-Rijn-Westfalen. Iedere provincie, om het zo maar te noemen, mag zijn eigen artiest opsturen. En die gaan samen voor een x-aantal shows toeren, onder zijn schillenzellig met z'n allen. Ja, eigenlijk natuurlijk om speelervaring ook op te doen, hè, zoveel mogelijk te kunnen spelen, ook over de grens. Is het eigenlijk nog lastig voor een act om over de grens een show te boeken? We merken bij ons in België dat het wel redelijk moeilijk is. Als Limburgse artiest ga je heel vaak Vlaanderen daar spelen, gaat je naar Antwerpen, weet ik veel waar. Maar aan de andere kant van de Maas, waar zoveel goede zalen zijn, daar wordt gewoon niet gespeeld, of toch heel weinig. Dan moet je echt al een bepaald kaliber hebben. En dat gebeurt veel te weinig, vooral bij kleine bands. Ja, en dat kaliber of die naam, dat bouw je natuurlijk ook pas op als je heel veel overal kunt spelen. Inderdaad, en daarmee hebben we dit eigenlijk in het leven geroepen, de Cross Borderline Tour. Jullie zitten midden in dat project. Hoe gaat het tot nu toe? Supergoed, denk ik. Die bands die beginnen ook van elkaar te leren. Onderling wordt er ook wel gekeken van wat zijn die precies bezig. Wij weten dat we vooral kijken naar Solomon van oké, zij zijn daarmee bezig. Zij gaan dit in de toekomst doen. Misschien moeten we eens zien of wij daar ook iets van kunnen leren. En omgekeerd is dat ook wel het geval. En daardoor zie ik wel heel veel groeimogelijkheden voor heel dit project. Ja, dit is natuurlijk ook de eerste keer. Je gaat nu vooral ook kijken van hoe gaat dat, waar kunnen we van leren, hoe kan zich dat ontwikkelen. Want het is wel de bedoeling dat het de komende jaren doorgaat? Dat is absoluut de bedoeling. We gaan kijken voor misschien nog meer shows. Misschien ook kijken of er bepaalde festivals willen meespringen op het project. En ik denk, naarmate het project vordert, hoe groter en groter dit kan worden. Ja, te gek. Een regionaal project, Cross Borderline. Laten we even kijken welke acts allemaal meedoen. We're Solomon. We're Van Schaffe. We're Jack Vamp. I think people will describe it as alternative pop rock. Quite melancholic, a little bit dreamy, but also quite intense. We are a duo and I write the songs and she's doing bass and the beats. It's like melancholic purple music made for lovers who want to shake their booties. Yeah, this Cross Borderline is pretty amazing actually. For me it's very exciting to get together with two other bands from two other countries. It brings the three bands together, each band in their genre. We will learn from each other when playing in all those venues. We'd like to think that we've created quite a following in our region, but it's a very cool opportunity to share our following with the other bands and vice versa. I just want to play music. That's what it's all about, you know. I'm really excited to get on tour and have a good time. Een korte kennismaking met de 3 acts die deelnemen aan Cross Borderline. Koen, jij doet mee met Solomon, band uit Maastricht. Ja. Hadden jullie van tevoren eigenlijk alles over de grens opgetreden? Nee, dat was echt de eerste keer. Super tof. Eerste show in Duitsland was echt waar we echt aangenaam verrast. En je merkt ook echt dat het publiek in elk land eigenlijk heel anders is. En dat had ik zelf eigenlijk nooit bij stilgestaan. Maar mensen hebben in elk land een hele andere relatie met muziek schijnbaar. Oké, wacht. Wat is het verschil? Even Duitsland, België, Nederland? We hebben natuurlijk best wel veel shows in Limburg gehad. Super tof publiek. In Duitsland merkten we dat mensen super graag cd's willen kopen bijvoorbeeld. Dat merk ik in Limburg wat minder. Ik weet niet waar het aan ligt, maar... Bij deze een oproep. Ja. En zo. Het zit een beetje in de kleine dingen, maar ook tussen de bands. Ik denk, ik heb het daar ook met Michel wel eens over gehad en met de jongens van Jack Vamp. Dat zij hun toekomstplan of hoe de muziek in België werkt en hoe je naar meer shows toewerkt,
heel anders is. Belgische bands die hebben eigenlijk vanaf het begin al een eigen geluidstechnicus. En ik merk dat dat in Limburg eigenlijk veel minder vanzelfsprekend is. En ja, zo zijn er allemaal van dat soort dingetjes waar je van elkaar leert en dat is super tof. Zijn er dan ook dingen die je zelf echt al hebt opgepikt of die je bij Solomon nu toepast? Omdat je dat bijvoorbeeld gezien hebt bij die andere bands of besproken hebt? Ja, hele kleine dingen. En ik moet zeggen dat heel veel, daar moet natuurlijk over gepraat worden. En we zitten nu midden in die tour. Dus heel veel ruimte is er dan niet om van de ene dag op de andere dag je aanpak te veranderen. Maar ik vind bijvoorbeeld dat de meiden van Weinschaffen een super toffe podiumpresentatie hebben en ook altijd mooi afsluiten met een buiging en een relatie tot het publiek wordt daardoor heel erg tof en daar kunnen wij dan weer wat van leren. En Jack Vamp, die hebben een mega goede show van voor tot achter, dus er zit super veel energie in en dat vind ik dan weer tof om te zien. En zo leer je wat van elkaar en dat is leuk. Ja, te gek. En er wordt ook vaak over gepraat in de Euregio, dat we daar gebruik van moeten maken van die plek. Maar volgens mij is dit voor het eerst op die manier een tour, op die manier een project. Misschien een aantal jaar geleden wel al gedaan, weet ik even niet. Maar nu vers voor het eerst. Merk je dan ook dat je echt op deuren moet kloppen om dat nog voor elkaar te krijgen? Ja, je moet natuurlijk iedereen overtuigen, want er is zo'n heel rare mentaliteit bij alle mensen eigenlijk in het project en buiten het project, waarbij ze heel afwachtend zijn. Ik merk nu al dat er een aantal partners zijn die zeggen van ja, oké, we willen meedoen, maar misschien niet deze editie. Laten we ons eerst even afwachten wat het gaat worden en dan doen we wel mee. Dus ja, dat is gewoon een moeilijkheid, maar dat maakt het ook zoveel interessanter. En die editie loopt nu, dus iedereen kan nu aanhaken, heeft het een keer gezien, heeft het een keer meegemaakt en kan meedoen voor de volgende ronde. Zo is het. Als je het hebt over taal, daar moet het natuurlijk ook over gaan bij zo'n project. De bands onderling spreken Engels of is het ondertussen een soort mengelmoes van Duits, Nederlands, Belgisch? Het is een beetje een mengelmoes. We hebben het geluk dat de Duitse meiden, dat daar een van die dames best wel goed toch Nederlands kan verstaan. En de Belgen die praten natuurlijk ook Nederlands. Dus er wordt wel wat Nederlands gesproken, maar eigenlijk heel veel Engels gewoon. Dus dat kan natuurlijk iedereen. Maar het contact met de podia, ik denk dat de Duitse venues eigenlijk altijd wel Duits spreken. Dus dat doet de Duitse band dan voornamelijk, weet je, alle afspraken rondom hoe laat moeten we daar zijn en techniek en dergelijke. Ja. Ja, een beetje mengelmoes. Dat maakt het wel leuk. Strijden jullie wel allemaal een beetje voor elkaar? Want jij gaat dan natuurlijk aan de bak in Nederland van hey, we hebben een Duitse en een Belgische act. Avondvullend programma kan bij jullie staan. En in Duitsland gebeurt het dan weer door de Duitse band. Ja. Op die manier ondersteun je elkaar dan ook. Ja, exact. Ja, te gek. Jullie hebben nog een aantal optredens voor de boeg. Wat gaat er nog gebeuren? We spelen eigenlijk nog 1 keer vanavond spelen we in België. Vanavond in Duitsland. In Duitsland. Ja. Duitsland. Oh my god, de data. 25 november spelen we in de Muziekdroom in Hasselt in België. Ja, en dan sluiten we af in Maastricht in het Landbouwbelang. Kijk. 4 december. Te gek. Die optreden staan nog op de rol. Op het moment dat jullie dan klaar zijn, jullie hebben allemaal jullie eigen shows gedaan. Gaan jullie dan ook nog samen muziek maken? Wordt dat nog misschien ook dat je wel gaat jammen, dat je denkt, hey, we gaan ook nog iets voor het project samen doen? Of blijft het iedere act voor zich? Ja, dat staat niet specifiek in de planning. Ik heb wel al met de Duitse meiden gesproken dat het me tof lijkt om misschien eens een tweede stem of een duetje op een van de nummers die wij hebben liggen uit te proberen. Gewoon voor de leuk en kijken wat eruit komt. Maar het is niet specifiek onderdeel van de tour dat we samen een nummer gaan opnemen of iets. Maar ik denk zeker dat we elkaar blijven zien. En wie weet, is een keer een dubbelbill of I don't know. Te gek. Cross Borderline, de naam zegt het eigenlijk al. Een regionaal project met 3 acts. Je kunt het dus nog gaan bekijken. Michel Ponsard en Koen de Witte, dank jullie wel voor jullie komst. Dank je.
'Cause now's the time for me to confess. How can you feel like I'm the one when I'm the one who's always gonna leave you lonely? How can you feel like I'm the one? Neem ich mee met de struim, nur ditgene waar ons maakt. Pak dich stakske voor stakske op, weg van het blitske wat ik zo raak. Neem ik mee met de struim, nur ditgene waar ons maakt. Was a young kid being destroyed, but now we older and he run shit. Picture the boy in anger management. Young kid being destroyed, but now we older and he run shit. Picture the boy making a lot. Now ain't nobody can tell him what he can and he can't do. No, he desperate. Watching movies like Goodfellas, don't mess with. Een compilatie van nieuwe muziek uit Limburg, korte fragmenten. Wil je ze nou in zijn geheel beluisteren? Dan kan dat op Spotify Release Radar Limburg 2021. Dan vind je al die muziek nog eens terug. Ik zei het er straks al, we gaan het ook hebben over producers in deze aflevering van het voorprogramma. En daarom zitten bij mij Lucky Keys en Mick Mazou. Welkom. Producers, daarin denk ik aan zolderkamertjes waar het allemaal begint. Was dat voor jullie allebei zo thuis? Begint voor de meeste mensen wel zo, ja. Ja, toch? De meeste mensen zolder of kelder, vaak. Of kelder, ja. Daar begint het. Voor mensen die jullie niet kennen, zal ik even laten horen wat jullie doen. Laten we beginnen met Lucky Keys. Every time I run, I try to run faster than the wind. And every time I play the piano, I try to play faster than I can think. 'Cause when I sit behind my piano, all the melodies flow naturally. I don't stay in one lane though. Every day is different, so the vibes can change quickly. The only thing that stays the same are my drums, the hard slapping trap drums. The beat not slapping, it ain't a lucky beat. Every day I'm in the studio, trying to be a better me than I was the day before. Trying to make something more beautiful than the day before. So come and follow me on my journey to greatness. Hey, yo, Lucky. Te gekke clip. Sowieso heel tof gefilmd ook. Maar laten we het vooral over de muziek hebben. Every day I'm in the studio. Is het echt zo? Iedere dag? Haven't skipped a day in a while. Ja, zeker voor een paar jaar. Klopt. En is Maar dat ook wel nodig. discipline of is dat omdat het gaat kriebelen iedere dag? Beide. Weet je moet aan de ene kant... Het is nooit vervelend om in de studio te zijn. Maar de reis ernaartoe, weet je, om überhaupt er naartoe te gaan... en ze nee te zeggen tegen je vrienden... voor een avond uitgaan en zo. Dat is wel gewoon discipline die je moet opbouwen. Want je hebt meerdere interesses. Maar als je de dingen wil bereiken die je wil bereiken, moet je wel gewoon bepaalde dingen opgeven. Dus daarom ben ik de afgelopen paar jaar wel elke dag in de studio, ja. Te gek. Ja. En waar begint het dan voor jou? Begint het dan met samples zoeken? Of begin je met zelf dingen inspelen? Of hoe? Ik speel zelf 12 jaar piano. Dus voor mij is het wel makkelijk om gewoon achter de piano te zitten, daar akkoorden te bedenken, de geluiden te veranderen, drums erbij te doen. Maar het is op zoveel verschillende manieren. Het is juist, ik probeer het juist expres ook vaak te doen op een hele rare manier te beginnen. Dus dat ik juist met een core-sampletje van een gospelcore begin ik dan. En dan begin ik daar op piano te spelen. En dan maak ik het weer helemaal anders. Reverse ik het. En dan maak ik, ja jij kan waarschijnlijk ook wel mee vergelijken. Dus gewoon, hoe raarder je start, hoe vaak unieker je uitkomt vaak met muziek. Ja, want je moet eigenlijk, als je iedere dag in de studio zit, natuurlijk ook proberen om jezelf weer te verrassen iedere keer. Maar echt, ja. echt zo. Dat is heel belangrijk. Ja. Want anders, kijk, je kan wel altijd hetzelfde blijven maken, maar de muziekscene verandert ook, de hypes veranderen. En je moet eigenlijk altijd weer 1 stapje voor zijn op de hype, snap je? Je moet eigenlijk weer steeds 1 stapje verder denken. Ja. En dan 1 stapje verder naar dat grote doel. Wat is voor jou dat grote doel? Het grote doel? Ja, het is wel sowieso multi-platinum producer zijn in Amerika. Ik wil graag festivals piano spelen samen met een R&B artiest.
We zijn lekker op weg. We hebben nog geen platen te pakken, maar we zijn wel goed op weg. Ja, je focust je sowieso veel op Amerika, werkt er ook veel mee samen. Hoe is dat begonnen? Was het moeilijk om daartussen te komen? Surprisingly niet. Nee, ik moest wel echt weten hoe ik het moest doen. Maar ik heb geluk gehad dat ik FD heb leren kennen. En hij zit in Kerkrade en hij heeft mij precies, sinds dat ik 14 ben, heeft hij me precies verteld van, als jij in Amerika wil komen, moet je dit doen, moet je die mensen bereiken, dan moet je dit doen. En in principe, ik heb precies die stappen ingetreden. Ik heb elke dag gewerkt ervoor. En ik merk gewoon dat het wel, via internet is het wel heel makkelijk om gewoon internationaal te komen waar je wil. Ja, aan de ene kant wel natuurlijk, alles ligt open. Maar aan de andere kant proberen heel veel mensen dat. En is het misschien ook moeilijker om echt een indruk te maken dan wanneer je face-to-face of live... Ik vind vergeleken met de Nederlandse scene, ik vind wel, zeg maar, in de Nederlandse scene heb je wel gewoon heel erg vriendjespolitiek. Dus een artiest die werkt veel samen met zijn producer, zeg maar. In Amerika is het wel meer het ding dat je de beste beat die wint. Weet je? En ze zoeken de hele tijd voor de beste beat en die kan van iedereen komen. Die kan van een random producer komen, die kan van iemand die al 15 jaar bezig is komen. Maar uiteindelijk luisteren ze wel meer naar de muziek dan de vaste relatie tussen een artiest en producer. Te gek. Mick Mazou, hoe begint het voor jou? Is het ook pianospel of ga je zoeken in samples of misschien andere instrumenten? Waar begin je mee? Voor mij kan inspiratie eigenlijk van alle plekken komen. Dus ik was bijvoorbeeld 2 weken terug bij mijn familie in Polen. En daar heb ik ook gewoon op allemaal plekjes gezeten waar ik vroeger was opgegroeid. Met mijn laptop letterlijk op een bankje en gewoon dingen bedenken. Ik werk ook heel erg vanuit mijn gevoelens. Dus ik heb een boekje waarin ik alles bijhoud. En heel vaak schrijf ik daar dus in op hoe ik me voel of waar iets me aan laat denken. En dat neem ik dan ook weer mee als inspiratie in mijn muziek. Ja. En laat je het dan inspireren in zijn inderdaad van hoe je je voelt? Of neem je ook op dat moment geluiden op waarvan je denkt, zo klinkt het hier, dat wil ik meenemen en in een stuk of in een nummer stoppen? Ja, allebei. Dus in mijn muziek hoor je vaker op de achtergrond hele kleine soundscapes noemen ze dat. Maar dat zijn eigenlijk geluidsopnamen van momenten en plekken waar ik dan ben geweest. Dus die gebruik ik wel vaker. En dat is ook vooral voor mezelf om toch wel een beetje meaning aan het nummer te geven. En toch wel een beetje dat achterliggende betekenis. Ja. Wereldberoemd en in zo'n gigantische zaal, dat moet toch wel even iets met je gedaan hebben? Ja, dat was heel vet. Dit was een digitale versie van Tomorrowland. Dus het is allemaal geanimeerd. Dat was tijdens de coronatijd op nieuwjaar. Toen had Martin Garrix een nummer van mij gedraaid. Dat heette Never Go Back. Die is ook een paar maanden later op zijn platenmaatschappij uitgekomen. Super vet. En dat is wel heel vet. Het zijn jongens waar ik echt naar heb opgekeken vanaf dat ik heel klein was. Dus om dat dan zo voor me te zien, daar ben ik gewoon heel erg dankbaar voor. Ja, en weet je dan van tevoren dat dit gaat gebeuren? Of word jij opeens geappt? Wacht, kijk, hier! Nee, toevallig wist ik het hierbij wel. Maar dat kwam ook omdat we van plan waren om dit nummer dus bij dat label uit te brengen. Maar Martin Garrix vond het nummer sowieso heel tof. En dat was gewoon alleen maar mooi om dat alleen al te horen. En om het dan vervolgens zo op het scherm terug te zien. Eigenlijk op een plek waar ik al van jongs af aan inspiratie uit heb gehaald. Ja, dat is toch wel een droom. Te gek. Zeker. Jullie zijn allebei producers, allebei heel erg met jullie eigen ding bezig. Je leert natuurlijk, denk ik, ook heel veel vooral zelf. Je wil zelf verbeteren, dus je gaat zelf online zoeken. Wat kan ik anders doen? Met wie moet ik contact leggen? Maar voor jonge producers in Limburg die met hetzelfde bezig zijn, hebben jullie ook iets waarin jullie elkaar kunnen vinden? Of blijft dat toch allemaal best wel op zichzelf? Ik denk dat ik heel erg gesteund ben door organisaties zoals Pop in Limburg. Dus ik heb van jongs af aan bij Kunstbende meegedaan. Daar heb ik Lucky toevallig ook ontmoet destijds. Ja, 5 jaar geleden al. Ja, 5, 6 jaar geleden zoiets. Ja, en dan ben je 5, 6 jaar later, kom je elkaar dan weer tegen. En dan ben je allebei gewoon met zo'n verschillende dingen bezig, maar wel echt je dromen aan het chasen. En dat is wel heel vet. Dus ik moet wel zeggen, die plek voor mij heeft wel gewoon een soort van netwerkje gevormd. Ja, je krijgt een netwerk van de raarste plekken. Het gaat via zo. En dan krijg je weer iemand die 7 jaar geleden inderdaad dan weer bij Pop in Limburg was. En die heeft dan toevallig een pianist nodig voor dat project. En die volgt je op Instagram. En via hem ken je dan weer die persoon. En vooral een tip die ik kan meegeven is de muziekscene. Hij lijkt heel groot, hij lijkt heel oversaturated. Maar uiteindelijk de mensen die echt hun geld ermee maken, die professioneel mee bezig zijn, is best wel een kleine scene. Dus het is sowieso goed om met iedereen een handje te schudden. Oké, dat is tip 1. En die andere, want je zei ik heb eigenlijk een soort handboek gekregen, dat heb ik gevolgd. Tip 1 is handjes schudden met iedereen, zoveel mogelijk netwerk opbouwen. Tip 2?
autodidact worden. Dat vooral. Want de muziekscene blijft veranderen. Hoe je 10 jaar geleden je geld maakte met muziek is heel anders dan dat je nu je geld maakt met muziek. Dus het is vooral gewoon belangrijk om naar YouTube toe te gaan. Niet alleen in muziek verdiepen, maar ook in de businesskant verdiepen. Want je kan echt op duizenden manieren geld verdienen met muziek. En als je het voor de rest van je leven wil doen, dan moet je gewoon je geld ermee verdienen. Weet je. Ja. Stel, er zijn mensen aan het kijken die bezig zijn met hun eigen muziek en die wel eens naar jullie iets op zouden willen sturen met de vraag: hey, luister eens, is het tof of niet? Kan dat? Ja, tuurlijk. Zeker. Tuurlijk, zeker. Dan is dat bij deze geregeld. Sowieso, sowieso. Dankjewel voor jullie komst en om even toe te lichten waar jullie mee bezig zijn. Lucky Keys, Mick Mazou. We gaan kijken naar Be With You op een hele bijzondere plek. Vet. Ja, Ja, klopt. Dat is in Heerlen bij het Temmenmuseum. Dat is een museum waar eerst een Romeins badhuis heeft gestaan. En nu heb ik daar eigenlijk op de brug, boven dat Romeinse badhuis, boven de ruïnes daarvan, heb ik daar een set mogen doen, een live set. de gekke opnames. Mick Mazou, Be With You. Waar ooit de Romeinen stonden, stond nu Mick Mazou. Jongens, dank jullie wel voor jullie komst. Bijna aan het eind van het voorprogramma, maar niet voordat ik je mee heb genomen in de agenda. Vooral voor muzikanten is er nog genoeg te doen in Limburg. Schrijf je bijvoorbeeld in voor Zuiderstroom, het nieuwe rondreizende festival. Of neem deel aan de Muzikantendag Amsterdam. Die is online, dus die kun je gewoon vanuit thuis volgen. Dan zijn er nog 2 workshopdagen van Kunstbende. 1 op 28 november in Kunstencentrum Venlo. En 1 in de Banca Studios in Maastricht op 19 december. En dan ook nog iets goeds. Weet je nog een goede artiest of ben je een goede artiest? Nomineer dan je favoriet voor de Limburgse Popprijs. Dit kan tot 9 januari 2022. Dan is in januari ook nog Eurosonic Noorderslag. Het grootste showcase festival van heel Nederland. Met ook veel Limburgse artiesten op het podium. Op 10 maart is dan de uitreiking van de Limburgse Popprijs. En op 27 maart is de voorronde van Kunstbende in Schouwburg de Domeinen in Sittard. Dankjewel voor het kijken naar het voorprogramma. Er zijn nog 2 afleveringen die eraan komen. Dus blijf vooral kijken en genieten van Limburgse popmuziek. Dankjewel, tot de volgende keer.